Je groeit op in een onzichtelijke vraat van rjucht is rjucht en krom is krom. Krijg je van huis uit een set weerden mooi wat je net omheen kennen. Maar gaandeweg verroert die vraat en zelf verroer je mooi. Antwoorden, zo docht blieken, binnen onder de tijd onderhevig en voldoch opeens net meer. Je moet er zelf nooit denken over het hoe en wat van het leven. De vraag is, hoe redden wij ons mooi wat we mooi krijgen en het leven ons brengt? Hoe maak je weer keuzes? Wat is daarbij uw kompas en wat houdt u daarbij op koers? Als je wennest, dan is het wel heerlijk om wat beestjes om neer te hebben. Dus je hebt er wel bij. Hij of zij, wat is het? Zij? Het ik Brit. word maar die. Riest er wel eens op? Nou, net volle meer. Leest die net zo. Ik ben wat ouder, hè? Ja, dat Nee, ik word de leeftijd net. 50, toch? Oh. Ja, dat vind ik verschrikkelijk. Ja, vind je dat Ja, maar ik ben er leuk? nog net aan wend. Nee. Wat vind je dat zo slim, hoor? Dat klinkt zo als een orde lul, toch? Dat weet ik zo. Ja, ik ben gewoon accepteren, ja. Maar zo viel ik me net. Ik film natuurlijk nog hartstikke jong. Ja. Als die de spiegeltjes denk ik, oh ja, nee, ik ben geen 20 meer. Nee, Wist je dat ik? ja. Hey, maar hier krijgt, ja, dan vallen de plotseling mensen om die hinnen voort. Om maar even... Om eens even een goed bruggetje te maken. Een bloeie stemming. Doe nog netje. Maar hoe is het toch erin? Leven na de dood? Is er leven na de dood? Ja. Ja. Ja, dat geloof ik wel, heel erg. Ja. Ja. En ik weet net in wat voor vorm, maar mijn ouders binnen deer. Die mem is al een heel skof deer. En mijn huid is zeker 8 jaar geleden overleden. En dan heb ik wel het gevoel dat ik nou zelf deer ging, dat ze mij opheljen. Dat ze mij begeleiden, zeg maar, naar de orenkant. Ja? Daar geloof ik in. Dus dat vind ik wel weer een troostrijke gedachte. Dat is nou ja, dan kies ik nog iets tags, zeg maar. En wat dat dan is, dat is niks fysieks of zo. Dat is een geest of een ziel of een energie, denk ik. Maar dan wist wel weer verenigd met die dierbaren. Zo zie ik het. Ben je gelovig opvoeden eigenlijk? Ja, Nederlands hervormd. Ja. Ja. En dan, ja, dan is het zo van, ja... dat leven na de dier, is dat dan beter dan het leven voor de dier? Nou ja, ik geloof wel dat we, nou, sinds we hier op aarde binnen, om iets te leren, om iets nou ja, ervan te maken en met vallen en opstaan. Dat is ik helemaal net erg. Maar ik best wel foutjes maken en zo. Dus dat jet er alle bij en daar leren we van. En dan kiest hij naar iets waar het vredig is en peaceful en misschien ik wel, nou ja, wel beter. En dat komt uit dat geloof voort? Is dat vast ook door het wist? Nou, dat heeft er wel mee te maken, denk ik. Dat ik dat geloof, dat heeft er wel mee te maken, denk ik. Dat zou op voet best. Maar net helemaal net streng of zo, hè. En ik ging wel eens naar de kerk, maar ik niet elke week. Dus, nee, maar ik probeer maar een beetje de goede kanten eruit te vissen. Daar is in die allemaal hele oren dingen bezig, want is krijg een hele goede bekende vandaag verstoren. Vertel, wat is er gebeurd? Nou, Jas van der Linden is producent en daar heb ik 4 films mee dingen. En die is van hier op oren daar is die stoorn, maar toch een hartstilstand.
Dus die lag daar in bed. En we zijn bezig met Boerenliefde. Dus een nieuwe productie. Zie het een 6 weken voor draaien. En dus dan kun je je voorstellen, dan stiet alles wel stil. Nee, hij lag met de kleren aan op bed. En hij zou zijn vrouw opheljen, want die is regisseur, die draaide een serie. En die zou hij die jongens opheljen. En dus hij lag met zijn telefoontje, zit te wachten op het belletje van zijn vrouw. En lag hij met de kleren aan op bed. En zij had ze hem vonk 's nachts. Ja, bizar, dat is gewoon zo raar. Dat is, de dood komt dan wel heel onverwacht en dichtbij. En dan kom je wel even van, de betrekkelijkheid van het leven. Dat zit dan weer even voorop. Ja, dat is absoluut weer. Dat leerst er ik weer van. En dat weten we allemaal wel. Maar dan moest gewoon niet het nu leven. Want morgen is er misschien niet meer. En we leven alsof we alle 88 worden natuurlijk. Ik denk, nou, dat zal wel heljen. Maar dat is natuurlijk niet het reëel. Net voor iedereen is dat fotline. Nee, dat blijkt dan maar Dat weer blijkt even. dan maar weer, ja. Ja. Waarom ben je hier? Wat is deze plak voor jou? Nou, ik ben scheiden en ik ben in Snits. En ik heb hier bij Endemol zitten in Amsterdam, dus daar heb ik een kamerke. En daar heb ik een prode werken, maar toen wou ik toch wel graag wat dichter bij mijn been wezen. Dat ze in ieder geval, ik nam met daar fietsen kon, zeg maar. Dus dan heb ik maar een passer, heb ik een roentje om Snits. Dat ik denk van, nou, dat kun ze nog befietsen als ze dat willen. In de praktijk is het natuurlijk van, uitkomst meer ophelling, maar de auto, maar goed. Dus, nou ja, en toen, dit paste er nog correct in, zeg maar. Hartwerd is iets van, wat zou het wezen, zo'n kilometer, 8 kilometer. En, ja, dit voel ik. Hier ried ik langs en dit wie de Cape. En een oude keet, maar wel een leuke keet. En dat boeten uitwenjen, vind je dat lekker? Is dat Ja. fijn? Ja, dat wie ik wel een bewuste keuze. Omdat dan graag creatief wezen worst ik en lucht in die kop hou worst. En toen ik in Amsterdam zie het toen ik merk ik aan mijn praten en aan mijn dwaan en in alles dat ik hetzelfde denken ging dan mijn collega's. En toen dacht ik, ja, als ik authentiek wezen wil, dan moet ik misschien juist wel je wij. Het voldient me daar hartstikke best, hè. En nog natuurlijk voor het werk en zeg ik er regelmatig ben ik daar. Maar om tot iets te komen, zeg maar, wat oors is dan wat die oren al een maatje, dacht ik van misschien moet ik toch wel gewoon met de poorten echt letterlijk in de klaai staan en tussen de beestjes. En dan komst op oren ideeën, oren gedachten. En dat is de basis vaak van wat matchen gierst. Ja. Hey, want dus de nieuwste zie je niet bij skiën. Ja. En wat heeft die skiing verdiend? Voor die leven natuurlijk heel wat budgetten. Dan kan ik er niet aan aanbevelen. Toch het net. Nee, dat is natuurlijk ellende. Ja, dat is emotioneel is dat wel pittig, ja. En wij zijn er aardig toch heen fietst. En we hebben bezocht om het zo goed mogelijk te doen voor de band. We draaien band. En nou gaat het ik fantastisch. Maar in het begin is het natuurlijk best wel hartstikke moeilijk om, als je dat net meer dicht bij die band wezen kist elke dag of regelmatig. En dat is, ik heb wel eens gezegd van het is nou, de intensiteit met de band is nou groter, want dan toen we nog trouwd waren. Want toen we hem trouwden, en dan koer ik bij. Dan is de situatie normaal en dan kies ik gewoon met hem bij. Dan is te sliep en dan gies erheen. Maar dat realiseert hij helemaal net. En dan wiek ik de hele week soms in Aalsmeer aan het werk of zo. Dus dan zeg ik de hele week net. Wat ik ze nou de hele week net zag, dan heb ik er na 2-3 dagen begint te knagen. Dan moet ik ze even zien. Dus dat is echt heel raar, maar dat komt natuurlijk ik door die skiering. Dus de besef daar toch ik, dat is ik ken er net een hele week mee zonder, zeg maar. Maar hoe oud wie in de band doet? Doet je hem skiën binnen? Nou ja, alle treien onder de 10 jaar.
Dus eigenlijk relatief natuurlijk wel... En de jongste nog heel jong, volgens Ja, mij. jongste die wie dat ik nog maar krijg. Ja. Ja. Ja, de keuze om de stekker eruit te trekken komt geloof ik in 80% bij de vrouw mooi. Ja? Als er scheiden wordt, dan is de vrouw degene die... volgens mij is dat ook wel herkenbaar. Hè? De man probeerde er wel... het zal een pap en nat houden, steeds maar. Maar goed, de situatie wie in uw geval wie dusdanig verstoord, zeg maar. En dat, ik zeg ook altijd, dat kwam door mij, hè. Dat ik een redelijk rock'n'roll leven leid. Nou, daar hier mijn toenmalige vrouw genoeg van. En dat snap ik no better dan toen. Ja? Hoe komt dat? Ja, hoe noemen ze dat? Voortschrijdend inzicht. ja. Maar alles heeft zijn redenen. Dus wij hebben dat net... het is bij u net lukt. Maar goed, we hebben er nou... een relatie heeft in verschillende vormen. En ik heb nou, vind ik zelf weer een hele goede relatie met mijn ex. Het is een soort vriendschap natuurlijk, was het hest. Dat is natuurlijk ook heel wat terug. Heeft er spijt van eigenlijk? Dat het Saroen Waarvan? is? Dat het Saroen is. Of die een rol daarin. Ja, nou, ik ben er... ik zou zeggen, ik ben er net trots op of zo. Nee, er zijn meer dingen die in mijn leven waar ik net trots op ben. Maar goed, dat is ik... Ja, dat zijn de leermomentjes, is het dan. Maar, dus dat heb ik. Maar waarom te zien in spiet en zo, ja, wist wel, ik bedoel, wat gebeurd is gebeurd. Dus ik moest en door. Ik ben toch al net zo van het waarom zien of zo. Dus nee, ik ben meer van wat doe ik morgen. Wat is juster geweest, dat is juster. Hartstikke leuk, maar en door, wist wel. Dat... Vervolgens kregen wij een belletje van Buitenlandse Zaken hier dat het misschien wel een soort propagandastunt weer van deze of gene. Dus dat ze dan gewoon dat ze iets gebruiken wonen op een of andere manier. Maar ja, dat vind ik alweer zo van ik complottheorieën. Daar geloof ik niet in. Ja, dat is dan wel een loon weer op nice wie dat twee man executeerd worden. Misschien omdat ze alcohol dronken hebben. Ja, dus zal ik het genoeg aan de hand wezen. Alleen nog aan de andere kant. Daar zal ik niks verhoren als het zelf net. Als zelf ik net eerst bestuurst voor verbetering of voor verhoring. Ik denk dat het belangrijk is, en dat is ook wel een beetje, vind ik, uw taak, dat we misschien door middel van entertainment, dus net op een zwiere manier, maar juist op een luchtige manier, de werelden wat meer bij elkaar te krijgen. En als er op voorhand al zijn werd van ja, dan moest net heen en geen wand, was broekt. Dan denk ik, ja, dan ben ik eigenlijk op dezelfde manier ben ik bezig. Ja, dat moet ik me volgens mij net wel. Dan moet ik dat zelf onderzoeken en zelf ondervinden. Dan kan ik meer een mening vormen en dan kan ik zeggen, nou ja, wat ik er zelf van vind. En wat ik dat ik zou ervaren. Dit is zo verhoren, dit. Ik ken het gewoon echt niet meer waarom. Dit is in Aardelijk Huis. Ja, dit is mijn aardig huis. En waar wie die keer me dan? Als je dit hebben ze min of meer aanbouwd. Dit wie bij u zo'n losstaand hok. Dus dat hebben ze verlengd. En dan hier ik daarboven ergens een dwarken met een plat dak. En daar koe ik dan, dat ik s'nachts sneeuwt die jongen wat let tussen weer, koe ik naar binnen sneaken. En hier mijn ouders niks in de gaten. Het ziet er al heel strak uit nou, hè? Ja, het is gewoon, volgens mij is het gewoon helemaal op nij optrokken, liep het wel. Het is echt wel voor oren, ja. En je hebt zijn hele jeugd erop gebracht steden?
was ik voort. Ja, heel lang. Ja. Ik ben hier net geboren. Ik ben in een oorhuis geboren in Kasterbergen, maar ik geloof dat ik daar maar 1 of 2 jaar wennen heb. En toen ben mijn huid met me hierheen verhuisd. En ik wil wennen tot ik een jaar of 22 weer of zo. Toen ben ik gaan samenwonen met mijn toenmalige vriendinnetje. Hey, en wat ben eigenlijk de normen en waarden die je zo maar kregen van huis uit? De normen en waarden. Nou, troppak. Niet poetsen, maar doen. Geen gezeur. Ik weet wel, had ik dan van squallen thuis kwam en dan ging ik een bakje thee. En dan ging ik even in het thuis zitten of zo, even in de zinnen. En als mijn huid dan thuis kwam, liep ik nog heel goed. Hij zei alleen nog maar. Maar hij had een blik van en ik begreep precies wat hij dacht. Er is toch niks te doen, is toch? Dat wie net lang ontspannen. Chillen, dat wie er net bij. Gewoon, hup. Trop pakken. En je begon het bosje. Ja, en een rosade boor zien. Nou, dat is fantastisch. Ja, dit is onherkenbaar nou. Ja, dat is geen bosje meer, hè? Nee, dit is geen bosje meer. Het hele bos is fut. Dat is ik wat. Mensen op een roze bos en er is geen bos meer. Ja, ongelooflijk. Ik denk wel dat als hoe het opgroeit en uit wat voor gezin het komt, dat dat wel heel erg terugwerkt in de rest van je leven en zo. En ik wel in de keuzes die ze maken. En wat belangrijk vindt, wat minder belangrijk vindt. Ik denk dat ze dat allemaal mooi krijgt. Nou ja, tenminste dat zei men. En ik geloof ik wel dat dat weer is. Ik denk nog steeds dat het belangrijk is dat ze gewoon die best dorsten en dat het is misschien net altijd mooi zit of zo, of dat het allemaal net aanwaaien komt. Maar daar wil ik altijd wel zijn van als die best die hesten en de er alles uithalen wat er binnen die mogelijkheden in zit, dan is dat goed genoeg en dan hoef je nooit te scammen. Nou, dat is natuurlijk een wereld, het is een kool. En als die in de spiegel zit, dan moest het maar die zelf eens wezen. Wat meest ik van die fine en wat ze ik van die sissen, daar ben je natuurlijk vatbaar voor, zeker als je jong bent. Hè? Maar als het voor jezelf, als het voor jezelf, dat goed in hebt, goede beslissing nemen hebt, of een keuze maken hebt, dan moest er ik aan vasthouden. Anders ben ik een lul. Ja. Dus wat men dan ik maar vindt, of schreeuwt, en dan denk ik natuurlijk wel eens aan waarom. Ik denk van ja, nou ja, ik weet zelf hoe het zit en volgens mij moest ik het zo doen. Hier is meer het denkwerk, zeg maar. Dus het schreeuwen of shots bedenken en dat soort dingen. Nog een keer lezen. Zo ik het zo doen. Nou, en dan mail ik wel wat naar collega's en dan gaat zo het proces terug. Ja, want voordat die film er is, dan begint het dus hier. En hoe lang duurt dat dan, zo'n proces? Nou, altijd wel een paar jaar. Wat heel snel is 2 jaar. En bij de eerste film, bij Gouden Sweeper, wie het meer dan 8 jaar ook. Dat ik troedien heb. Voordat ik uiteindelijk draaien kon. Dus ja. Dus er is maar tussen de 12 en 8 jaar. Dus het is een snelle wereld, maar het is net snel werk. Nee, en ik ben helemaal net geduldig. Dus dat vind ik eigenlijk veel te lang door in altijd. En maar dan moest eigenlijk wel altijd 2 stappen vooruit denken. Dus als ik dit hier het ene draai, dan ben ik nou ook alweer bezig met volgend jaar en het hier erop, wat ik dan dwang in. Ja, dus ik ben net geduldig, maar het duurt wel heel lang om die films van me te krijgen. Het zegt mij iets over, zeg maar, die drive om dat te doen. Dat vind ik het heel belangrijk, volgens mij, om de films te maken die het makkelijkst. Waar komt dat bij? Nou,
Weet ik net. Ik denk dat het vooral te maken heeft dat ik heel graag... ik wil graag een verhaal vertellen. En als het nog meer troffilosofie is, dan denk ik dat ik het leuk vind om mensen te entertainen. Een bepaalde vorm van entertainment is het. Dus het eruit halen uit die dagelijkse beslommeringen of zo. Dus het hoeft ik helemaal net zo heegdravend te wezen. Maar ik vind wel dat er altijd wel iets in zitten moet waar door haar worst. Hey, en zo woest een filmmaatje over een scheiding. Er is een rechtszaak van verleden. Ja. Nou, brek me de bek naar diepen. Maar het weer zo zelfs als de die bedrijf te Cape zetten heeft. Nou, maar is die nog steeds de Cape? Oh, Ja. dus een garant dan ken je maar die belly. Ja, want het heeft een maatje. Maar het feit, ik ben maar Leeds. Mijn bedrijf is ik maar Leeds. En wat ik merken heb, is dat de wereld om me heen die wordt zakelijker en juridischer en hudder. En ik wil net bezig zijn met juridische kwesties, want dat is mijn werk net, daar heb ik geen verstand van. Dus, maar ik ken er net meer zonder. Dat blijkt. En dus denk ik dat het slim is dat ik mijn bedrijf probeer in te brengen bij een grotere speler die wel een juridische afdeling heeft of die wel specialisten op dat gebied had, zodat ik een weerwoord heb. Want nu is het me echt hoe kwam. En daar wil ik mijn leven net maar slieten. Dat heeft mijn interesse net, maar dat ken ik helemaal net. Dat blijkt. Vroeger koos gewoon ik een dealmaatje op een bierveldje. Zo heb ik de eerste deeltjes maken. Wie nooit wat aan de hand. Dat ken het meer. Het gaat over ruchten. Het gaat over allerlei dingen die nog net iets betinken kisten. Ja, de wereld is wat dat betreft wel ingewikkeld worden. Ja. Hey, welke van die verhalen die Nesje leest er op die tafel? Ja. Is het meestal naar een film? Ik dat zo net zeggen. Ik weet dat hij erbij loopt. Het is trouwens eigenlijk een geheime tafel, hè, dit. Oké. We zoomen er even op in. Ja. Hier van die oorgrutte spelers die denkt van, hé. Maar hij is het weer. Ja. Nou, we zoomen er net op in. Nee, dat is goed. Eerst boerenliefde. En een nieuwe snufde hond voor de EO. En ik maak je volgend jaar, is de bedoeling. En dan heb ik nog een oorlogsfilm. En die doe ik samen met Max Dwaan. Omroep Max. Dus dat binnen de drie prioriteiten. Maar dan is het er al wel 20. En hoe oud wist ik alweer? Ja, ik ben 30. Ja, in die dromen, ja. Ik film me 30, maar dat ik? Dat mag ik, ja. En hoe oud zou ik alweer worden? 88. Ja, en dan per jaar verhaal daar. Ja. Komt een hele eind, toch? Ja. Nou, een keer komt 2 per jaar dan, vind ik zelf. Oké. Dan is het weg. Ja, precies.